Dat is natuurlijk een nieuw tijdperk wat gaat aanbreken. Daar zijn we al heel lang mee bezig. En het is natuurlijk van belang dat dat nu echt gaat beginnen. Wij snappen natuurlijk, het is voor de Vleerbaars een historisch moment. Maar voor u zie ik maar net in de jubelstemming. Wij zullen er echt met angst naar ja. Verf is in oparbeidje met dwarsbelang Jelsum-Kwanjem al zo'n 2008 dwaande met de komst van de F-34. Hij had ervoor dat het toestel meer leven maakt als de F-16's, dat nou mee vleien wordt. Bij de Vleerbazen zelfs denken ze dat het daar valt. We zijn bij de wet gehouden aan een bepaalde geluidsdruk in de omgeving. Daar houden we ons ook echt aan. Dus we hebben de belevingsvluchten in 2016 gehad. Die heb ik natuurlijk ook zelf meegemaakt, maar er is ook een rapport over. En er is niet echt een enorm verschil tussen de F-35 en de F-16. Dus ik verwacht dat het ongeveer hetzelfde zal zijn als dat het nu is. Maar omwenners ha ik oren bezwieren. Doet dit van stikstof of fijnstof bij gelieks? Nou, we krijgen nog meer herrie en nog meer stank. En dat het er altijd wel in zitten. En de uitstoot, daar wordt helemaal geen aandacht aan besteed. Er is hier enorme kerosinedampen heel vaak. Je denkt van nou, het is een gezonde omgeving, het is hier mooi, het is hier fris. Wat mensen ik altijd nu zeggen. Maar dat is het dus net. Het meer zien we in de landing van de F-34 op. Die bleek toen bij de belevingsvluchten onder het vliegpad 22 decibel meer te wijzen. Wij zullen net zo vol op in de starts. Die ben hier in massa 50 zo'n decibel luider. We denken ik dat Wiens, mijn naam erom riep, het wordt iets verder voor het lezen. Dat die het verschil ik net zo merken zullen als dat wij het merken zullen. Maar vooral de landing bij Massa en Jelsum, dat zal het grote knelpunt worden. En daarom zetten de beide dwarsbelangen Hanoi in voor betere loedsisolatie. Wij hebben nu goede ruiten erin, maar die zijn lang net meer. Dat we toen het beste van het beste. Nou net meer het geval. Die zijn betere ruiten qua isolatie, qua thermische isolatie. De kierdichting kan volop beter. Dus er zijn er nog een aantal verbeteringen te plegen. Net een compleet nieuwe isolatie, maar wel een update die bestemd is in het lood van de F-34.